Ook heel interessant, iets anders. Je hebt hier in Nederland overal die acties, 2 plus 2 gratis of andere. Dus je hebt nu die van Cruijff van dat dingetje leeggemaakt. 1 week. Maar dan zijn er ook van die acties 8 voor om weg te halen, maar die staat ook op 10 euro. om nieuwe terug te zetten. Dus die laten we staan. Dat flankje naast de douchemeter, dat rode smalle rekje zeg maar, daar staan van die douchebars op. Hier ook. Die moet ook leeggemaakt worden. Er staan allemaal verschillen op. Weet je wel welk rekje dat is, hè? Ja, er staan allemaal verschillende merken op, maar je mag ook maar. Dus op het gebied van stokaankoop, je ziet ook opnieuw duidelijk hier in Hulst, in Nederland in het algemeen heb je op verschillende plaatsen die 2 voor zoveel voordelige acties. Ja, en dan ook alle kaartjes, maar ook dit van de zijkant mag je ook gelijk eruit halen, dat kartonnetje. Ook al de voorzieningen hier voor de zomer. Ik zeg vaak is dat dan uitverkocht, die zaken. Hier ook interessant. En dan ook vaak van die rekken met restkortingen en zo.
Super. Heel dobro. Ook interessant hier voor de zomer. Powerbank voor op reis. Heel dobro, ja. Dank u. Zo'n bijzonder mooie kleur hier. Ook de teenslippers €1,50, dat is ook bijzonder niets. Hè. Ja. En dan zit bonnetje nog bij. Ja, alstublieft. Ja, dank u. Goed, dank je hoor. Zo, dat was even de Kruidvat. Je zit hier een bijzonder aangename winkelstraat. Je kan op je gemak wandelen naar de markt. Vele winkels open op zondag.